Koning Willem-Alexander heeft nuchter gereageerd op de recente bevestiging dat zijn grootvader, prins Bernhard, lid was van de nazi-partij NSDAP. Tijdens een persgesprek op de laatste dag van zijn staatsbezoek aan Zuid-Afrika benadrukte de koning dat zijn relatie met prins Bernhard niet anders wordt bekeken door deze onthulling. Hij noemde hun band als grootvader en kleinzoon heel bijzonder en benadrukte dat dit niet zal veranderen vanwege een feit dat bijna 30 jaar geleden al bekend was. Volgens de koning is er binnen de koninklijke familie nauwelijks gesproken over het nieuws. Ze zijn wel op de hoogte gesteld dat de koninklijke archieven zullen worden geopend, inclusief dit deel van de geschiedenis. De koning nam dit simpelweg ter kennisgeving aan. Koning Willem-Alexander had eerder kort gereageerd op het nieuws, waarbij hij benadrukte dat het belangrijk is om het verleden, ook de minder mooie delen ervan, onder ogen te zien. Hij erkende dat dit nieuws een grote impact kan hebben, vooral bij de Joodse gemeenschap. Historicus Flip Maarschalkerweert ontdekte de originele NSDAP-lidmaatschapskaart van prins Bernhard in diens privéarchief. Dit feit werd bevestigd door de Rijksvoorlichtingsdienst, RVD, hoewel Bernhard zijn lidmaatschap van de nazi-partij altijd heeft ontkend tot aan zijn dood in 2004.